Jan past mijn shirt allemaal. Komt het erom? Nee, Jan shirt hem ik nog net. Je maakt nog een vlot aan komen, want dat ik zo naar boven shirt. Ja. Alles uit, maar toch nog maar één keer roepen. Maar dan ga ik niet met me even mooi doen, hè. Opdraaien, roepen we al je heel goed Sinterklaas. 1, 2, 3, Sinterklaas! Ja, deze kogel! Deze kogel! Ja, daar. Hé! Maar zit ze gaan kaart bij hen? Waar is Sinterklaas? Ik weet het maar. Door hij skipper, hebben de Pieten al in Duitsland wel, hè? Dat dacht ik wel. Jullie waren nog een bus. Maar je bent toch niet meer, Pieten? Ja, we weten nog een hele groep, maar wij zijn op één. Draaien! Op een tandem! Tje, die had ik een kaart. Die had achter op de fiets die had ik een kaart bij hem. Nou, Dan ben ik wel nieuwsgierig wat er op die kaart ja, zit. dat zoek dan ik wel weer te wollen. Maar hoe komt het dan met die Sinterklaas dan? Waar is die Sinterklaas dan? Ja, Ze zeker. binnen VS als Sint-Pieper nu doet deel, denk je net? Ja. En die haatpiet die is er ik nog net. Rutmer heeft een mooie naam. Oh, gelukkig dat Rutmer er ik is. Nou ja, de Rutmer weet de mooi natuurlijk. Ja, die weet het paard hoe al. Ja, Lukt kom het, maar. Piet? Bliksem, nou, dat is is de een aardig haatpiet. soepel. Sinterklaas. Nou, Sinterklaas is nog een beetje liever gelopen. Oké. Maar Sinterklaas, ja, de Pieten komen overal en nergens waar. Wat is er aan de hand? Als ik dat nog wist, ik ben zo blij dat ik Rutmers in komen ben, want daarom ben ik hier op het team. Ja, want ik heb zo'n prachtig mooie gelegenheid. En Rutmer, dank je wel, jong. Super. En de Zinnenheim ik nog mooi aan, daar ben ik helemaal blij om. Ja, gelukkig, dat hebben we mooi, maar je bent al een peerpieten, jongen. Hoeveel pieken in je mooi dit hier? 8 toch, of 9? 8 pieten ben er mooi, maar ik zie ze nog net al hier. Oh, maar ze Pieter, derde zie je, de 15? Ik ken in de auto nog. Dank Ja, je de wel. auto stiert die kant uit. Ja. Piet, ik nog uitlezen hoe dit nou zou komen. Nou, dat weet ik eigenlijk net helemaal precies. Ik weet dat ik het goed zo hiervan, we moeten naar Ruduzem. Want het is wel wat, ja, ik hoop niet dat we de takken hier nog weg hebben. Want het gaat er wel wat mis. Ja, maar ja, daarvoor is dit Sinterklaas. Maar dan ook. Ja, dat is, ik wil wel zo, maar nou. We moeten dat toch nog eens Maar er is even... een kaart van Boasterhim en er is een kaart van Dokkum. Ja, Hoe, en zelfs hier van Duitsland. nou, dat Ja, mooiste ja. aanstaan wel mooi zodat we uitlezen. Ja, Je moet achter Sinterklaas hoor. Ja. Ja. En protte willen.